Nou, goeie. Nou, goeie. Morgen. Goedemorgen. Wat ben jij aan het doen? Wat zegt hij? Wat ben jij aan het doen? Ik ben wortels aan het uithalen. Oké. Ja, winterwortelen. En het is nou de tijd om ze eruit te halen. Wat zegt hij? Het is nou de tijd om ze eruit te halen? Ja, ik kan geen Fries. Oké. Nee, ja, ik woon niet met een vrouw samen hier in Warrega. Oké. Maar ik ben geboren in Leeuwarden, maar ik heb 50 jaar in de Betuwe gewoond. Oké. Zo doen ze. En nu ben ik hier weer terug. Ja. Ja, En hoe bevalt dat? ja, dat gaat aardig goed hier. Maar de leeftijd, hè. Want ik ben al meer dan 90 jaar, dus Ja? ik stop daar nou zo mee. Ja. Ja, met het tuintje. Want ik vind het wel erg, maar ja, het is niet anders. De leeftijd heen speelt een rol. Ja. Dus, Maar u stopt helemaal met het tuintje, zo bedoelt u? wat zei hij? U stopt helemaal met het tuintje? Ja, Ja. ja. Oké. Wat heeft u het tuintje lang gehad? Wat zei je? Heeft u het tuintje lang gehad? Ja, 19 jaar. Vindt u het heel erg dat u moet stoppen met het tuintje? Ja, ik vind het heel erg, ja. Maar ja, het wordt moeilijker op de fiets of zo. Dus ik woon hier wel vlakbij hoor, dat scheelt een stuk. Want wat niet zo ver weg. Nee. Ja. Dus ja, de gezondheid die laat het dan na, zeg maar, om nog... de gezondheid, dat laat me nou een beetje in de steek, ja. Maar ja, ik word ook zo 91, dus en dan kan het ook wel, hè. Ja, ouder worden is niet altijd even leuk, hè? Het is Nee. mooi dat je oud wordt, maar... Ja, zeker. Ja, Ja. dat is nou één keer zo, hè. Ik mag nog niks klaar, want er zijn mensen die veel slechter hebben, dus... Wat is er nou zo mooi aan zo'n tuintje? Nou, het is, je hebt altijd verse groenten, hè. Het is, als ik er nou meeneem, dan maak ze dat vanmiddag meteen weer in. En dan in de vrieskist of zo. En dan voor de winter, hè. Het is verse groenten allemaal. Dus, ik heb hier een hoop van afgehaald altijd. Wortels en aardappelen en zo. Maar de aardappelen zijn van het jaar slecht. Oh. Ja, er zijn niet veel. En wat gaat u vandaag verder nog doen? Nou, ik ga alleen maar die wortels even uithalen. En dan ga ik zo weer naar huis toe. Want het wordt warm vandaag, hè? Dus dan is dat mooi genoeg geweest. Van de Omroep Friesland. Ja. Ja, maar ik zie wel eens naar het programma s'avonds. Maar Wietske, dat is een echte Fries en die heeft altijd in Witgaat gewoond. En die had elke avond Friesland even opstaan. Wietske is de vriendin. Ja, Ja. ja, die is getrouwd geweest, maar haar man is ook overleden. Net zo goed als mijn vrouw overleden is. Dus, ze woont hier al beter lang, maar ze hebben hier zelf een woning gebouwd hier. Oké. Ja. En jullie hebben elkaar gevonden? Wat zei je? Jullie hebben elkaar gevonden? Ja. Ja. Ja, ik kon ze van heel vroeger, toen ik nog in Leeuwarden was, na de tijd ben ik in dienst gegaan met dansen en zo. En zodoende ben we weer met elkaar in contact gekomen. Dat is toch mooi dan? Ja, Ja. ja, dat kan, wat dat betreft heb ik het goed getroffen. Ja, heel goed. Ik zou zeggen nog een hele fijne dag. Wat zei je? Ik zou zeggen nog een hele fijne dag. Ja, dankjewel.